1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Die jingle. Maar je had ook de 10 jingles. En we maakten ze allemaal zelf ook in het begin, hè? Ja. Tineke de Nooy, 60 jaar werkzaam bij de Vaderlandse Media. Voorwaar een verheugende gebeurtenis. Dag, dames en heren. Haar vrolijke, fluwele, vrouwelijk stemgeluid is in ons geheugen blijven kleven. Door haar collega's wordt Tineke vaak de koningin van de radio genoemd. En terecht. Ze werkt nu al een aantal jaren, tot groot genoegen, bij Omroep Max. En hoewel ze vele honderden televisieprogramma's heeft gemaakt, ligt haar hart, zo zal blijken in dit televisiemonument, toch bij die goede oude radio. Dag allemaal, een hele goede middag. Nou, er staat hier van alles te gebeuren. Tabarabaparam, tabarabaparam, tiwa. Dan wens ik jullie natuurlijk allemaal een hele goede morgen toe. En dat doe ik dan ook vandaag namens Jos. En drie andere manieren die een heleboel enge apparatuur hebben meegenomen. Voor mij tenminste onbekend. En erg warme lampen. Maar ik zal u straks vertellen wat het allemaal betekent. Eerst... Tineke de Nooy, ik noem haar altijd koningin moeder. Ja, ze is heel zachtaardig, maar ze heeft ook een grote bek. Natuurlijk was ze een belangrijke vrouw, want ze had zendtijd. Tineke is een vrouw uit één stuk. Ze is de laatste der Mohikanen natuurlijk. Ik wil Tineke geen disjockey noemen. Dat zal ze mij niet in dank afnemen, maar zij is meer presentatrice. En ze heeft zich ontwikkeld van radiopresentatrice. Ze heeft tv gedaan, ze is regisseur geworden op een zeker moment. Dus ze is multifunctioneel, mediavrouw. Maar zij is echt van de mensen. Ze is heel dichtbij. Het is alsof ze, als zij een radioprogramma presenteert, alsof ze bij je aan de keukentafel zit. Ze gaat recht door zee en zegt precies wat ze ervan vindt. En bovendien is hier ook nog eens een keer een filmproductie, zal ik maar zeggen. Ik ga het jullie allemaal uitleggen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ik wacht 9, 10, 9! Je hebt 9 vingers en ik... En je telt altijd tot 10, maar ik denk, dat kan je helemaal niet. Vroeger riep ik nog enthousiast, zet hem op 4, doe ik nou ook niet meer. Doe ik nou ook niet meer. Nee, die is zo, ik ben zo geboren en mijn intelligente moeder zei huilend, toen ze allemaal stonden, om het bed heen stonden te tellen, zei ze, wat is er? En toen zei die dokter, nou, ze heeft 4 vingers. Ze zei, groeit hij er nog aan? Nee, dus. Tineke's ouders op de motorfiets, sportieve mensen. Dit is de piepjonge Tineke, geboren op 27 april 1941 te Baarn en opgegroeid te Hilversum. Een gewoon kind. En dat gewone zou veel later haar handelsmerk worden. Blije foto's uit het familiearchief. De komst van haar zusje Astrid maakt het gezin compleet. Een groot deel van haar jeugd speelt zich af in Loosdrecht op een eiland met veel zwem- en zeilplezier. Mijn ouders waren totaal verschillend. Mijn moeder kwam uit een heel ander milieu dan mijn vader. Mijn vader was timmerman metselaar, arbeidersgezin. Die was al op zijn 12e, 13e stond hij met zijn vader op de steiger. En vanaf 1946 heeft papa bij de NRU gewerkt, de Nederlandse Radio-Unie. En mama was secretaresse. Werkte bij een uitgeverij Hollandia. En ze hebben elkaar voor de oorlog ontmoet. Werden ze verliefd op elkaar, omdat ze alle twee sporters waren. En heel goed in hun sport. Mama was turnster en papa zwemmer. Haar vader, badmeester, leerde haar zwemmen. Reeds als kleuter praatte de blondgekuifde Tineke als brugman. Ze ging al op 2-jarige leeftijd naar de kleuterschool, omdat ze dat zo graag wilde. De blije kleuterfoto's vertellen niet het verhaal over de schaduwkant uit haar prille jeugd. In haar jonge jaren moest Tineke een groot aantal zware operaties ondergaan. Omdat ze zo lang in bed moest liggen, kwam ze in aanraking met een fenomeen dat haar leven zou bepalen. De radio was ongelooflijk belangrijk voor me. Ja? Want ik ben geboren met een klompvoet en ik heb toen ik klein was heel veel in het ziekenhuis gelegen, omdat ik geopereerd moest worden. En kinderen onder de 14 jaar mochten niet in het ziekenhuis, dus ik had de radio. Op 17 mei 1960 veranderde de mediawereld in Nederland. Op die dag zond de eerste piraat van ons land haar eerste radio-uitzending uit. De programma's werden gemaakt in het centrum van Hilversum. Heel geestig met als adres Zeedijk.
De echte zee lag 100 kilometer verderop. Een jonge Tieneke, 19 jaar oud, liep toevallig die dag op de zeedijk langs een wat vervallen Gooise villa. Tony Vos en Ellen van Eck, die toen programmaleider was, die stonden van die stickertjes op te plakken in de zeedijk, in de kosterswoning. En ik liep daar langs, want ik was boodschappen aan het doen geweest in de Kerkstraat in Hilversum. En ik liep daar langs en ik zei, ah, jullie zijn van het schip. Want dat had ik gelezen, want je kon het niet ontvangen. Hebben jullie niemand nodig? En toen zei ze, jawel, wat kan je? Ik zei, nou, ik heb een aardige stem en ik kan teksten schrijven. Toen zei ze, nou, dat ben goed, ben je aangenomen. 250 gulden in de maand. Kom meteen 1 september beginnen. 6 dagen in de week, hè? Stand staat al klaar? Nee, dat is niet waar. Hij is eventjes naar de telefoon op de gang. Nou, hij zal zo direct wel komen. Dag allemaal, een hele prettige dag. Ik kreeg toen al snel door dat je bij Veronica moest zijn. En Veronica zat toen nog op de zeedijk. Tieneke die nam de baby mee en naar de zaak, zal ik zeggen. En nou ja, die lag daar. En toen maakte ik ook voor het eerst kennis met Tieneke. Dus dat is al een hele tijd geleden, ja. Ze hebben een speciaal kantoortje voor me gemaakt destijds om de baby mee te nemen. En dat was Tuffy. Nee, Maxi Cosi was er toen nog niet. Ik had Rijswieg. En die hing aan een paar touwen aan de buizen van de centrale verwarming. En ze hadden een kantoortje voor mij gemaakt, speciaal in de discotheek. En daarin stond ook een wiegje en een commode. En later stond een box in de discotheek. In die tijd van het zendschip, zelf ben ik begonnen aan boord als nieuwslezer. Dan zit je een week op, week af. Maar in de andere periodes gingen discjockeys wel regelmatig aan boord om eens een keer een programma te doen. Dat was voor Tieneke uitgesloten. Die was altijd zeeziek. Dat kon ze absoluut niet. Ik vraag een klein beetje van dezelfde sfeer laten proeven als waarin Tom Collins verkeerde. Maar dan zal ik eerst in die sfeer moeten komen. En ik denk dat dat wel gepaard zou moeten gaan met inname van enige spirituale hier. Maar dat komt vanzelf wel, denk ik. Omdat het natuurlijk begonnen is met die kerels allemaal. Hè? Dus dan zit je met een stel van die donderstenen die natuurlijk ook allemaal jong zijn en wat willen. Want dat was onze slogan toch. En dan moet je je als enige vrouw wel staande houden. Ze weet dus daardoor precies wat ze wil. In de 60e jaren, daar praten we over, 60, 70e jaren. Was dat echt een mannenwereldje. Daar waren niet veel vrouwen die de ambitie hadden om een radioprogramma te doen. Want ze was in mijn optiek toen bij Veronica de enige vrouwelijke presentatrice. Die de radio in Nederland ook heeft grootgemaakt. Ze was de eerste vrouwelijke DJ bij Radio Veronica. En met zo'n schat aan ervaring, dat wilde ik graag in huis hebben. Want ja, zij heeft alles meegemaakt bij de radio. En zij voelde ook zich wel aangetrokken tot de Club Max. Weet je wel, ze vergelijkt mij soms wel eens met Rob Out. Maar dan zonder de drugs en de seks. Tussen een stel eigen gereide disjockeys, allemaal kerels om zich heen. Zij was de enige vrouw. En dat kon ze goed. En ik denk dat ze daar zich ook ontwikkeld heeft en die weerstand heeft op kunnen bouwen om zich te handhaven in het mediawereldje. Wat ik denk dat vrouwen in haar bewonderden in die tijd, dat ze ook het avontuur aanging. Want natuurlijk is dat een avontuur. Dit is ook op een piratenschip. Yo, wie doet dat? Nou, zij deed het. Hè? En dat er een hele grote follow-up is gekomen, dat is omdat zij avontuurlijk is en de dingen gewoon aangaat. Hé, hey Frans, heb jij een oude LP van Julie London of zo? De jukebox van Stan Ha! Zij kon platen maken en breken ook. Dat was in die tijd. Veronica was een hele populaire zender. Als je daarop terugkijkt, dan is het zo uniek. En waarom is het uniek? Omdat je alles wat we deden, dat was niet eerder gedaan. We deden maar wat. Niemand van ons heeft enig idee gehad wat voor impact het heeft gehad anno nu. Als je ziet hoeveel wij betekend hebben voor heel veel mensen qua muziekkeuze en qua omgang met de luisteraars. Hoe belangrijk dat is geweest, dat hebben wij ons niet gerealiseerd. Daarom waren we zo verschrikkelijk, zo razend populair. Wij communiceerden optimaal. En we konden binnen bepaalde kaders konden wij eigenlijk onze gang gaan.
He, er waren een paar dingen. Geen religie, geen koningshuis. Daar blijf je vanaf. En voor de rest ga je gang maar. Maar als ik het terugkijk wat wij vroeger deden, dan waren we hartstikke keurig, hoor. Dat, bedoel, mensen verwachten dus ik weet niet wat bij ons. En er is natuurlijk wel van alles gebeurd. Want we waren jong en er werd een boel gedronken en er werd veel plezier gemaakt. En iedereen was verliefd op iedereen. Maar het was gewoon heel leuk. Het is echt een geweldige tijd geweest. En ik heb het alle 14 jaren meegemaakt, hè. En ik was haar ongelooflijk erkentelijk. Want een van de eerste platen die ik maakte met Bonnie Sinclair... Enige echte top 40 van Nederland, de Radio Veronica top 40. En dit staat op nummer 40. Dagelijks kwamen artiesten en vertegenwoordigers van platenmaatschappijen de studio binnenwandelen om hun platen gedraaid te krijgen en daardoor in de top 40 te komen. Tineke die blijkbaar vond het een geweldige plaat en bijna in de uppie heeft hij die plaat de top 10 ingedraaid, zou je kunnen zeggen. Ja, ze deed er heel veel aan en ze was er heel lovend over. En dat vond ik geweldig natuurlijk. En dat was eigenlijk de definitieve doorbraak van Bonnie Sinclair. Ik heb wel een goed gehoor, eerlijk is eerlijk. Maar ik was niet de enige hoor bij Veronica die goede oren aan zijn hoofd had. We hebben heel veel hits gemaakt in die tijd. En dat was alleen maar leuk. Herinner u zich deze dag? De Blad. Dit is de Rob Hoekengroep. En het nummer Getting High. Tineke de Nooy was een van de eerste medewerksters van Radio Veronica en ook lang de enige vrouw die programma's presenteerde voor het station. Veronica stond in de roerige jaren 60 in het centrum van vernieuwing en de jeugd. De schare van jeugdige luisteraars groeide uit naar miljoenen. Maar ook iedereen die was uitgekeken op het wat geslapige ouderwetse geluid van Hilversum vond een nieuwe haven bij de zeezender. Het was zo'n saamhorigheid die we hadden. Ja, we vierden Sinterklaas met z'n allen, we vierden de verjaardagen bij elkaar. Wij waren daarbij Veronica één grote familie. En natuurlijk, er waren altijd wrijvingen, er waren altijd mensen die hekel aan elkaar hadden. Maar dat was allemaal maar tijdelijk. Dat werd snel weer bijgelegd. The Rolling Beatles, Stones, The Who, Procol Harum, Simon & Garfunkel, Spencer King, Davis Group, Shoe The Walker Prince, Brothers, The Four Moody Seasons, Blues, all your golden oldies on 192. Veronica, remember. Dat is zo belangrijk geweest. Ja? Ja, tuurlijk, want in het begin, we waren nauwelijks te ontvangen. En daarna, toen we wel een beetje te ontvangen waren, moesten we reclames hebben. Want dat waren de inkomsten. En dat hebben we toen gemaakt. Ik weet nog dat Joost de Draaier, Theo Thijssen, bollenkwekerij. Nou, dan het hele bedrijf moest bij elkaar getrommeld worden. En dan stonden we boven aan de trap met 8 man. En dan stond de technicus beneden onder aan de trap met een microfoon. En dan lieten wij ons van die trap afdonderen. Theo Thijssen's bollenkwekerij, holle, bolle, ram. En dan wij allemaal naar beneden. Nou, het was echt een krankzinnig van woorden. Koffietijd. Veronica, sorry. Om 6 uur afgelopen. Een trieste zaak. Triest voor de democratie in Nederland. Omdat aan de wens van zoveel miljoenen Nederlanders geen gehoor wordt gegeven door deze regering. Nog triester als je bedenkt dat de enige wijze waarop we dit te weten zijn gekomen is via een persbulletin van Verkeer en Waterstaat op de 20e naar Veronica toegestuurd dat het afgelopen is op de 31e. In 1974 eindigt het Veronica-avontuur. Een emotioneel moment in heel Nederland. Ja. Wat zijn jouw herinneringen daaraan? Nou, het heeft vrij lang geduurd voordat ik de toespraak van Rob Oud, die ik uit mijn hoofd ken natuurlijk. Elke tik die je hoort, betekent dat het weer later is geworden. Dat weer een seconde voorbij is gegaan die nooit meer terug zal keren. En dat iets wat je op dit moment beleeft, dat je dat ook nooit meer zal beleven. Radio Veronica is een bedreiging voor dat systeem en daarom moeten we verdwijnen. De klok tikt steeds verder. Ik heb nog enkele minuten. Er moet misschien nog veel gezegd worden. Ik heb de tijd niet en ik kan het ook niet meer. Met zo'n bibberstem. En toen was ik er toch
heel ontroerd door. En nog doet het me wat. Ja? Ja, ja. Het is een hele belangrijke fase geweest in mijn leven. En ik ben er trots op. Heel erg trots op. En dat zal ik altijd zijn. En ik ben na de 31 augustus 1974... ben ik een week daarna bij de NOS gaan werken. Bij Felix Meurders en Frits Spits. Die hadden mij uitgekozen om op Radio 3 ook te komen. En dat heb ik heel leuk gevonden. En toen Veronica aanstalten maakte om aspirant omroep te worden, toen schreef, toen belde Rob Houten en zei: Tinus, kom terug, want het mes snijdt van twee kanten. Veronica ging door. Onmiddellijk werd een actie begonnen om een plaats te veroveren binnen het Nederlandse omroepbestel. Chris Kras werd door het land getrokken en de leden stroomden binnen. Zoveel dat al snel een aanvraag voor de C-status kon worden ingediend. De spanning steeg met de dag. Na deze nieuwsuitzending begint de eerste uitzending op de nieuwe zender Hilversum 4. Dat is tevens het eerste programma van de nieuwste zendgemachtigde, de Veronica Omroeporganisatie, de opvolgster van de zeezender Veronica. Wij kregen alleen maar 2 uur zendtijd op Radio 4. Radio 4 ging van start. En Veronica kreeg ook zendtijd op grond van de aspirantstatus. En het werden uitgerekend 2 uur klassiek. Hilversum 4, dat voornamelijk klassieke muziek zal gaan brengen, zendt uit via de FM-band. Nou, de auto werd er helemaal gek van. Die dacht, Tinus kan zo leuk die violinisten spelen. Ik heb gespeeld met André Rieu. Laat hij dat maar doen. En dat heb ik gedaan. Duizend Poot Tieneke slentert nu al zo'n jaar of 60 door de vaderlandse media. Van alle markten thuis en het woord nee kent Tinus niet. Van klassieke muziek tot ijzeren pop. Tieneke heeft zich ook ontwikkeld tot regisseur van televisieprogramma's. Een opleiding kostte destijds ruim 90.000 ouderwetse guldens. En maar heel weinigen mochten die opleiding volgen. En toen kon ik op de regiecursus voor tv-regie. Yes! Yes! Dus toen had ik een carrière switch, zou ik maar zeggen. Ja, toen heb ik 9 maanden op die cursus gezeten. Dat was geweldig. Ja? Je hebt heel lang gehad? Ja. Ik heb jaren geregisseerd. Ja. In 1976 keert Veronica terug, maar nu in het omroepbestel van Hilversum. Tieneke gaat achter de schermen werken, nu als regisseur van onder andere Countdown. Je hebt goed repertoire, hè, daarvoor eigenlijk, voor in de gevangenis. Ja, mijn hele repertoire is in de gevangenis gemaakt. Vind je het niet eng met al die deuren die op slot gaan en zo? Nee. Nee? Doet het je niks? Ja, een beetje vreemd, maar het is zo'n prachtige bias. Ja, ik wist niet eens hoe je een goed verhaal kon schrijven, snap je? Ik was alleen maar druk geweest met hoe hoog een plaats stond in de top 40. En dan moet je ineens een documentaire maken over een collega die een kind heeft geadopteerd in Bangkok. Ga maar aan, doe maar, riep hij uit. Ik denk, oeh, wacht even. Maar dat was Rob. En dan op het moment dat het fout gaat en ik jank het op de stoep sta en zeg, ik kom er niet meer uit. Dat hij zegt, oké, haal Bert van der Veer erbij, goede journalist. Bert, laten we eens even kijken wat er gaat gebeuren. En zo ben ik in dat vak gerold. Maar ik heb alle kansen gekregen van Rob Hout. Lieve Tinus, dat ik niet de grootste concurrent van Matthijs van Nieuwkerk ben geworden, dat heb ik aan jou te danken. Mijn hele carrière als presentator is helemaal de mist ingegaan, omdat ik samen met jou een programma moest maken bij Veronica. Dat heette Aan de Grenzen, een kunstprogramma. En ik zou presenteren en jij regisseren, maar jij soms weer presenteren dan ik regisseren. We kwamen er heel snel achter dat ik beter was in regisseren. En jij eerlijk gezegd ook wel iets beter in presenteren. Dag allemaal, een hele goede middag.
vanuit de Veronica-kantine. Kom eventjes erbij, jongens, wat hier allemaal staat te pruttelen. Nou, dit zie ik. Dit zijn... Dat zijn doppers, ja? Verse doppers. Verse doppers. En dat is de Tutti Frutti. Alle omroepen kregen een uur in de middag. En Veronica ook. En toen wilde Rob die wilde een herhaling uitzenden. En toen zei ik, waarom doen we dat? Waarom maak ik niet een soort libellen op televisie? En ik neem de hond en de kat mee en Matthäus de Vries. En ik wilde het regisseren. En ik wilde een collega van mij dat laten presenteren. En die oudje zat zo met zijn benen op zijn bureau. En die zat daarna te luisteren en die begon ineens te glimmen. Die zei, ja, ik heb eigenlijk geen geld ervoor. Er is 9000 euro budget, moet je alles voor doen. Ja, moest ik ook nog een decor van bouwen. En dat moet je doen. Maar ik vind niet dat je het moet gaan regisseren, je moet het zelf gaan presenteren. Jij werd bij Oud geroepen en ik ook. En Oud zei tegen jou, Tinus, jij gaat een wekelijkse show maken op de televisie. Nou, jouw schallende lach ging over de hele... Het was vaart weg, laat ik staan, ik weet niet meer. Heel ver weg in ieder geval, dat je riep, en ik moet niet op de televisie. En nou, jij maakt overal een drama van, dus ook daar weer van. En uiteindelijk had ik een beetje genoeg van het, riep ik, Tinus, hou van godsnaam op, doe het gewoon. Ze kijken niet naar je kont, ze kijken alleen naar je kop. Nou, dat is dan de gevleugelde kreet dat ik zei, ja, maar dan moet ik weer afvallen. En dat hij zei, ach, houd toch op, ze kijken naar je kop en niet naar je kont. En toen riep jij, ik doe het. Dag, dames. Dag, dames en heren. Daar zijn we dan, Veronica, op de maandagmiddag. We hebben maar meteen de grootste studio in gebruik genomen die er is, Studio 1. Rijden we lekker door met die tafeltjes, met de camera's. Wat gaan we nou doen eigenlijk in dit programma? Nou, een heleboel zijn we van plan. Oh, ik heb altijd mijn hele leven dun willen zijn. Maar ik was de eerste die met maat 42 toen op tv kwam. En dat is goed geweest voor heel veel mensen, hoor. En ik heb altijd leuke kleren aangehad en nog, dus kan mij dat schelen eigenlijk. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo allemaal. Terwijl de wind door Nederland giert, is het hier tenminste lekker warm. We krijgen tenminste ook nog wat te eten en te drinken, want zo heet het programma per slot van rekening. Over eten, reizen, drinken en prijzen. Nou, we vliegen vandaag in die anderhalf uur de hele wereld door. Surprise. Hi, Tineke, how are you, darling? Fine, and how are you? Oh, another drink. Another drink. Kijk, radio kun je alleen doen en anoniem doen. En je kunt binnenvliegen. Ik heb toevallig vorige week weer het programma van Annette overgenomen. En de hond was hem gesmeerd en ik kon niet weggaan voordat ik de hond weer binnen had. Kortom, ik kwam 2 minuten voor 10:30 binnenhollen, hijgend en piepend. En het is dat ik het zei, maar anders weet niemand van iets, weet je. Je kunt dat gewoon doen. Nou, dat is dus bij televisie onmogelijk. Televisie doe je met een heleboel mensen. Ik bedoel, alle schijnwerpers zijn wel op mij, maar... Moet je om je heen kijken. 40, 50 mensen doen dat. Ik kan me ook een heel erg goed gemaakt programma over Cornelis Vreeswijk herinneren. Niemand op de hele aarde weet hoe het eigenlijk begon. Het droevige verhaal van de nozen. En de non. Ja. We hebben ze in Stockholm, een hele grote garage. Ja, in 1955 gebouwd. Hè? Ja. Nee. Maar 15.000 mensen in kunnen. 15.000 mensen. Als de bom valt? Als de bom valt. Dan heb je 3 minuten de tijd om vanaf de sirene om daar naar beneden te komen. Prachtig. En 4 minuten 's nachts, zegt ze. Ja? Ja. Dat haalt toch nooit iemand? Nee. Maar ondertussen is er een ruimte waar 15.000 mensen in kunnen. Ja. Wat eng eigenlijk. Is er nog plaats in de schuilkelder voor een man met een gitaar? In Hoek van Holland in de Helder. Hij was een beroemdheid daar, hè? En in de jaren 80 heeft hij een LP weer gemaakt. En die heb ik gefilmd, een Nederlandstalige, in Stockholm. Ik vind het zo mooi dat ik er beter op ben gekleed dan jij. Ja, je slurpt me zo mijn nest uit. Ja. Weer een schoen. Goed. Het was te vroeg voor je, gemaakt. Nou, normaal gezien. Die vreselijke ramp in Tsjernobyl, ben jij voor de kinderen opgekomen? In Tsjernobyl, in Kiev, waar de meeste slachtoffers woonden van de ramp, was het weken na de ramp
dat ze pas te horen hadden gekregen dat die ramp had plaatsgevonden. Nou, en toen hebben we bedacht, wij gaan geld inzamelen om voor die kinderen een leuke vakantie te hebben. Wat leuk. En hier staan we dan echt vanuit Rusland. Nou, daar zitten we dus de hele week al, omdat we ook gefilmd hebben. Wat wij voor een week achter de rug hebben, daar kunnen we 10 boeken van schrijven. We hebben toen ook live kunnen uitzenden vanuit Moskou. Jongen, die Russen toen. Dat was nog in de tijd van de perestroika en de glasnost. Aardbeien. Dat is Hollandse aardbeien? Ja, het zijn Hollandse aardbeien. Wanneer kreeg u eerste aardbeien in Holland? Om hoe laat? Om hoe laat? Wij krijgen om 9 uur als de winkel open gaat. Ja. Olga mee, okay, hup. Olga. Kom op, niet langer zeuren. Vladimir mee en jullie spreken ook Nederlands. Hup. Ken je het woord hup? Nee, dan weet je het nou. Hup. Dat is typisch Nederlands. Opmerkelijk, Tieneke heeft heel veel prijzen mogen ontvangen. Een kast vol in haar knusse woning. Van de zilveren reismicrofoon tot de Marconi Oeuvre Award. Lastige kring om af te stoffen, zegt ze. Maar ze vindt die prijzen wel leuk. Maar veel minder belangrijk dan de waardering van haar publiek. Dat is de hoofdprijs, vindt zij. Omroep Max heeft haar een eigen prijs geschonken. De Tieneke-trofee. Die prijs hebben we toen aan haar gegeven, omdat wij vonden dat zij die prijs als eerste verdiende. En tegelijkertijd hebben we tegen haar gezegd: jij bepaalt nu zelf wie de volgende is die die prijs krijgt. Zaterdag ontving Miranda Heidra van Stichting Superkatten in de Tieneke-show de Tieneke-trofee. De prijs voor degene die zich op een of andere manier inzet voor de maatschappij. Tieneke, jij was in de orangerie van Paleis Soestdijk. Ja. Daar kwam je uitzending vandaan. Dat het was extra feestelijk. Ook omdat het natuurlijk Koningsdag was. Maar ook omdat het jouw verjaardag was. Ja. Ja. Het heeft de koning behaagd om op mijn verjaardag jarig te zijn. Ja, Tieneke die wist de juiste toon te raken. En dat menselijke in haar, dat wist ze ook altijd uit te dragen. De juiste vragen stellen. En niet ingewikkeld en niet hoogdravend, nee. Maar wel to the point. De stem is nog steeds hetzelfde, is nog steeds even fris. En heel af en toe kom ik er wel eens tegen. En ze is altijd even enthousiast en ongelooflijk aardig. Tieneke de Nooi, 60 jaar in het vak. Een schitterende mijlpaal. Tieneke is voor 100% altijd zichzelf. Er is geen millimeter verschil in haar gedrag, in het wild of voor de camera. En wie zich verdiept in haar familie en vooral het hoofdstuk kinderen raakt al snel de kluts en de tel kwijt. Tieneke heeft een groot moederhart. Hoeveel kinderen zijn er? Nou, daar beginnen we. Je bent echt na een poosje het spoorbijster. Ik heb er 2 zelf gebaard. 2 aangenomen zoons, waarvan er 1 helaas is gestorven. Ik was getrouwd met Tony. Die heeft 3 zoons. Maar die horen ook nog steeds bij mijn leven. Dan heb ik een paar jongens in huis gehad die ook nog steeds horen tot mijn leven. En mijn nichtje, want die hoort ook nog steeds bij mijn leven. En toen werd ik verliefd op Peet en die heeft 7 kinderen. Hoeveel? Ja, 7. Dus ja, ik heb een servies van 24 delig ooit een keer gekocht. Met een blokker. Ja, maar dat staat... Je kan het ontvangen. Ja, met kerst is dat allemaal... staat het op tafel, hoor. Kon ik nog maar bij je zijn? Kon ik nog maar even met je delen? Een soort kunstkind. Ja, hij behoort tot eigenlijk de lichting kinderen die in mijn omgeving horen. Hij ziet jou als een moeder. Waarop ik dacht, nou, dat betekent dat ik er een broer bij heb. Dit is weer zo'n geval van iemand die zijn carrière is begonnen bij jou, omdat je meteen zag wat voor talent erin zat. Lieve mensen, lieve vrienden, Tine! Hey! En we klappen even mee met z'n allen. En iedereen heeft het altijd maar over die ruzie die wij toen gehad hebben. Ach,
Hebben jullie ruzie gehad? Wij hebben slaande ruzie gehad. Je kan toch met Cor nog geen ruzie maken? Nou, jawel. En dat was... Waar hadden we nou ook weer ruzie? Oh ja, hij had een grote bek gegeven over Zuid-Afrika. En toen riep ik uit, je bent niet anoniem. Dat kan het land nou net niet hebben. En toen begon hij, Tineke de takketrol. En toen begon ik van over het paard getilde volkszanger. Kortom, we hadden elkaar helemaal leuk te pakken. Maar nee, kom. Het is... Ik hou van hem. Je bent gewoon mijn showbizmoeder. That's it. Want jij geeft mij vleugels, Tineke. Jij geeft me vleugels elke keer als je mij kust. Dan breng je mijn hart weer op hol onbewust. Voor jou doe ik alles wat jij hoort en bij mij. Colombina, ridi pagliaccio e ognun ti applaudirà. Die man die neem ik mee, want hij zingt opera. Hoe hou je het hier uit? Ik hou gewoon van warm weer. Ik ben denk ik een tropenkind. Ik denk dat dat de conclusie is dat ik nog een keer gelukkig ben. En komen de liedjes dan vanzelf? Ja, hier, de boot. Dag allemaal, een hele goede middag. Daar zijn we dan, vanuit Portugal. En alles wat we verwachten hadden, behalve dit. We zitten binnen. Ze hebben hier bijna geen jaar regen gehad. En buiten, rondom deze fantastische berg, waar u straks onze gefilmde beelden van zult zien, giert de storm om dit huis. Maar binnen is het lekker warm en de Hollanders hebben er zin in, hè? Goed zo! En ik heb die paranormale programma's toch ook gemaakt? Ja, die heb je ook gemaakt. Ja, die, daar zit ook... Dat is ook een merkwaardige uitstap in je genre, eigenlijk. Ja, ja. En ik heb dat ook bespreekbaar gemaakt in Nederland. Mevrouw in narcose is aangeraakt, hoor ik. Ja, ik stuur even hulp. Komen nu een paar witte wezens naar u toe? Nou, dat heb ik aangenomen. Het was een voorstel toen van RTL 4, Bert van der Veer. Die vond dat ik dat moest doen. Obrigada. But is it a belief or is it a profession? Belief. It's unbelievable that a dog has eaten that big brush. Dus heb je dingen gezien in je leven die je niet kan verklaren, hoor. Acht minuten en 41 seconden onder water gezeten. Bij RTL heb ik van 1990 tot 98 gewerkt. En toen is mijn contract niet verlengd. En toen dacht ik, ja, ik heb geen zin om met mezelf te lopen leuren. Dat doe ik niet. Want dan had ik moeten solliciteren ergens. Ja. En toen dacht ik, wacht even. Peter en ik hebben een vakantiehuis in Zuid-Afrika. Ik kocht op Schiphol alle bladen. En dan stond Tineke de Nooi komt niet meer aan de bak. Toen ging ik daar even zitten. Toen dacht ik, straks willen ze me niet meer. En toen heb ik dus iets anders bedacht. Ik dacht, ik ga huizen verkopen. Ik zat toen in het vliegtuig onderweg naar Zuid-Afrika. Waar wij, zoals iedereen zo langzamerhand weet, een vakantiehuis hebben. En ik denk, ik ga met makelaars praten. Ik ga grond kopen. Ik ga stukken grond verkopen. Ik ga in de handel. En ik heb gekozen voor het leven met Peet als gepensioneerde. Hij was gepensioneerd en ik deed van die losse klussen erbij. Nou, dat was geweldig. Dat was hartstikke goed. En in 2004 krijgt hij zijn eerste hersenbloeding. We hebben echt 6 jaar geweldige dingen gedaan. Door het hele land, heel Zuid-Afrika gereisd. We hebben echt van alles gedaan. Wat is je antwoord, Tineke? Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand van Baren dat jullie beiden thans door het huwelijk aan elkander zijn verbonden. We hadden grote kinderen, dus de meeste waren het huis uit. Peet was gepensioneerd. Ik had een eigen bedrijf. Ik reisde de hele wereld
over. En in de meeste gevallen ging Peter mee. Want daar zaten we in Brazilië en in Mexico. Ja, dat ook dat geweld, namen ja. we ook ons voor, hè, om de goede dingen te doen in het leven. In 2004 kreeg Peter zijn eerste hersenbloeding. Ja. En vanaf dat moment werd ik mantelzorger. Ja. En ik ben niet de beste mantelzorger. Want het is een heel zwaar lichamelijk iets. Deze kant. Die kant op. Deze kant, yes. Tineke neemt mij dus aan de hand ter rechterzijde. Ja. Nou, en nou, voor de kijkers. Ga even zitten. Zit, draai. En nu zitten. Ik zat in een klein dorpje in Zuid-Afrika om dat soort dingen allemaal te doen voor Peter. En met heel veel liefde. Maar ik was daar niet goed in. Van een echtgenote ben je ineens een soort mislukte verpleegster, zou ik maar zeggen. Ja. Ja, zeg je, Peter. Nee, dat zei ze steeds maar. Ja. Dat was ja, maar hij zegt wel dat ik het goed doe. Ik nee, doe ook het wel was haar protest altijd van ik voel me een soort Florence Nightingale, maar dan van de verkeerde soort. Ja. Je moet er maar voor opgeleid zijn, hoor. Ja, nou, en ja, geduld precies, voor maar hebben. Ik heb daar ook allemaal geduld mee gehad dat je het niet kon. Dus ik deed niets meer een aantal jaren waar ik trots op was. Want je kan een artikeltje schrijven, je kan een leuke radio-uitzendingen maken, je kunt een paar fantastische tv-ideeën hebben. En dan zo, we zijn er weer, snap je? Dan ben je trots op jezelf. Maar als dat er niet is en je doet alleen maar foute dingen... ongeduldig zijn tegen je lieve man die ook niet aardig is... omdat hij ook niet beter weet, snap? En dat is zo moeilijk om daar dan blij en tevreden over te blijven... want je bent niet tevreden over jezelf. Nou, dat heeft een paar jaar geduurd. En toen... werd Peet opgenomen in het tehuis hier in Nederland. Hallo. Wou je niet buiten zitten? Nou, nee. Ja, ik heb buiten gezeten, maar het werd me te heet. Werd het te heet? Ja. Hoi. Dat is liefje. Zal ik je vast een rozeetje inschenken? Dat is lijkt me... Alsof ik het nooit zou vragen. Ja. Dus ik tref het helemaal. Je treft het helemaal. Hier, schatje. Steek je hand eens uit. Ja. Het is dus nooit meer de man die hij ooit was. Maar af en toe wel weer. Dat is het rare. En dan zegt hij gekke dingen en dan moet ik vreselijk met hem lachen. Dat is de beste foto die ooit gemaakt is. En dat was een lot uit de loterij, want het is zo'n goed tehuis. En op dat moment kwamen ze van Max of ik radio wilde doen. Nou, dat was... Ja, dat was een boodschap uit de hemel, hoor. Dat ben ik zo blij mee. Ja? Ja, tuurlijk. Ik ging ineens weer doen wat ik kon. Waar je hart ligt. Ja, maar ook wat ik kon, waar ik blij om was. Ja. Oh, leuk. Hè, ik heb weer een radio-uitzending gedaan en die ging goed. En helemaal blij, ja. Nou, dat is heel erg belangrijk voor me geweest. En nog. Dit is mijn podcastmicrofoon. En hij staat nu op standby. Maar kijk, podcast is natuurlijk toch de nieuwe radio. Ik dacht, weet u wat een podcast is? Een beetje. Maar ik ben helemaal niet zo met computers. Mijn man wel, maar ik niet zo. Ja, nou, ik denk, ik wist het ook niet. De opdracht was dat ik een podcast ging maken. En het is een soort radio-uitzending eigenlijk. En die podcast, daar gaat ze met allerlei mensen praten over de radio van de afgelopen 60 jaar... anekdotes zullen zeker ook in die podcast verschijnen. Toen hebben ze me eerst moeten uitleggen hoe je het kon ontvangen. En ik heb nu een lijstje voor mijn neus. Dus dat wordt een hele mooie waaier van allerlei ervaringen... en geschiedenis ook van de radio. Je kunt mij ontvangen via tienekeshow.nl, de NPO Radio 5.nl. En als er één iemand is die dat heel goed kan vertellen... omdat ze het ook allemaal heeft meegemaakt, dat is Tineke. Het gaat bij het presenteren van programma's... radioprogramma's gaat het om communicatie. Zij communiceert gewoon met iedereen. Zij spreekt iedereen aan. Haar stem is lekker. Wat zij zegt is altijd ja, niet alleen relevant, maar het is ook dichtbij. Zij staat heel dicht bij haar publiek. En ik denk dat dat haar kracht is. Een loopbaan van 60 jaren. Tineke heeft nooit op haar ruim verdiende lauweren gerust. Haar hele leven lang is ze een harde werker geweest. In de wereld van muziek en radio was ze de spin in het web. Via haar liepen talloze contacten tussen mediamensen... die elkaar anders nooit zouden hebben ontmoet. De tijd is vriendelijk voor haar geweest.
Ze weet wat in de wereld speelt en houdt de vinger aan de pols. Tineke is nog steeds maatschappelijk bij en relevant. Ja, dat ze nog lang bij ons mag blijven. Dat betekent dan ook dat ze nog gezond is. Nou, weet je wat ik mezelf toewens? Dat we nog ongelooflijk lang vriendinnen mogen zijn. Want dan weet ik dat het met haar ook goed gaat. Dat ze nog een tijd mag doorgaan. En dan denk ik, ja, ik hoop dat je echt 100 wordt. En dat wij daar getuigen van mogen zijn. Ik hoop dat ze echt nog een aantal jaren radioprogramma's kan maken. Nou, ik ben echt niet van plan om te stoppen. Want de luisteraars vinden het nog steeds leuk. En ja, op het moment dat je toch nog een beetje een functie hebt in je leven, dan moet je dat met beide handen aanpakken, hoor. Echt. En ik ben er zo blij mee. Ik voel me ook een bevoorrecht mens. Mijn hele leven lang een vak gehad waarvan ik hou, waarvoor ik nog betaald word, een leuk salaris krijg. En nu, ja, ik heb van Max alle credits gekregen. Jan Slachter zei laatst nog, ga jij nou door? En dan weer met die podcast. Jongen, ik ben hartstikke druk. Zal ik jullie eens eventjes interviewen met mijn... Tineke is voor mij echt de vrouw die tot in lengte van jaren nog steeds bij ons door mag gaan. Wij kijken niet naar leeftijd, zoals je weet. Het is wat je kan en wat je presteert. Het is een lieve vrouw en ze heeft het hart op de tong liggen. Dus je weet ook gelijk van what you see is what you get. En daar hou ik van. Zo ben ik zelf ook een beetje. Dus Tineke is voor Omroep Max heel erg belangrijk. Tineke heeft een aantal generaties Nederlanders een beter humeur bezorgd. Ze is uitgegroeid tot een waar icoon van het medium radio. Ze staat voor oprechtheid en warmte. En hoewel de 80 jaren naderen, beruisen haar radioprogramma's nog vol levenslust en energie. En wij hopen dat Tineke de Nooi ons nog vele, vele jaren een beter humeur mag brengen. Boos, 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 boos